Goedemorgen allemaal, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe vlog. Voor de mensen die me niet kennen, ik ben Sarah Verwoerd en het licht staat heel erg donker. Dat gaan we niet doen. What the fuck? Ik heb online les, dus. Maar ik denk niet dat de docent muziek aan zou zetten. Voordat je begint met kijken, vergeet niet te abonneren, te volgen op Instagram en geef de video alvast een blij duimpje omhoog als je zin hebt in de video. Het is vandaag natuurlijk maandag, het is 12 mei of 11 mei, ik ben niet zo goed in datums. Dus het is vandaag 11 mei, ja het is vandaag 11 mei. Ik heb nu de hele tijd online les, ik had eigenlijk vanochtend online les om 8:30, maar ik had mijn wekker om 8:30 gezet en toen ben ik gewoon weer in slaap gevallen, dus die les heb ik helaas gemist. Ik heb nu les en hierna nog een les en dan ben ik klaar om 14:45. Moet ik nog even skypen met mijn projectgroep. En dan moet ik vanmiddag werken om 16:30. Dat is een beetje de dag. Niet heel bijzonder vandaag. Ik ga eerst, voordat ik begin, koffie drinken. Because I love koffie. Ik heb, als de mensen het weer vragen, ik heb het trouwens net even snel klaargemaakt. Ik heb dit jasje, blazer jasje aan van Joint. Staat ook in de shoplog. Ketting van Shein. Deze top is ook van Shein. Deze broek is van de Zara volgens mij. Het is zo'n zwarte flare jeans. Maar ja, ik ga eerst even lekker koffie zetten. Want anders kan ik de dag niet beginnen. Die passen bij jullie concept. Die passen bij de doelgroep. En die passen bij hetgene wat jullie nou eigenlijk willen ook. Dus het zou er altijd heel erg anders uitzien. Ik had trouwens nog eerder sieraden gekregen van sieraden bij Celine. Super leuk. Je moet even een Insta checken. En ik had dus nog een keer oorbellen gekregen. Deze. En als jullie het leuk vinden om daar ook wat te bestellen, dan kan je ook mijn kortingscode gebruiken. Dat is SarahVerwoerd10 en dan krijg je 10% korting. Dus zou je het leuk vinden om daar wat te bestellen, gebruik dan gewoon lekker die kortingscode. Maar in ieder geval, ik heb deze nog erbij. Super cute. Heel erg leuk. Dus thank you. Het is inmiddels 14:30 alweer. Ik had net online les en ik ben weer de les uitgegaan, want ik had geen zin meer. Ik ga nu lekker een tostietje maken met kruidenboter. Ik vind dat zo lekker. Nou ja, ik ga even een tostietje maken, want ik heb echt honger en ik heb nog niks gegeten. Oh, dit is zo lekker. Lekker een tostje met aan de buitenkant kruidenboter en chili saus. Yes! I love food. Zo, ik heb een lekker soepie. En mijn ouders hebben nog een kledingrek voor mij gekocht, omdat ik zoveel kleding heb. Maar jullie hebben geen kledinghanger, dus dat is een beetje jammer. Nee, dat doen we niet aan. Maar die ga ik zo even in elkaar zetten dan. Is dat veel werk? Nee. Welke hebben jullie gekocht? Dezelfde? Ja. Top, hè? Dus deze? Ja. Dezelfde. Oh, daar heb ik ook meer voor mijn schoenenruimte. Dit is verstelbaar, is die, hè? Verstelbaar? Ja, in de hoogte. Oh, nou maar kijk, hieronder kan je nog schoenen nog. Oh. Dus dat is helemaal top. Nou jongens, ik ga proberen de dingen aan elkaar te zetten. Ik heb nog nooit iets in elkaar gezet. Dus het gaat echt een grap worden. Mijn ouders zeggen, jij gaat het echt maar lekker zelf doen. Kijk, dit hangt helemaal vol. Hier liggen nog extra kleding. Dit zit helemaal vol. Al mijn schoenen staan hier dubbel. Ik heb hier nog zelfs een extra schoenenrek. Want mijn schoenen hier. Ja, ik word gewoon helemaal gek van mijn kleding. Dat het overal ligt. En meestal ligt de helft ook in wasman hier. Omdat het gewoon niet past. Dus ik ga dit nu proberen in elkaar te zetten. Deze komt dus van de IKEA. Ik hoop trouwens wel dat het een wit is. Ik haat mezelf zo fucking erg. Ik ben nu al één schroef kwijt. Hoe kan dat nou weer? Ik snap het gewoon niet. Hoe je zo kut kan zijn gewoon. Mis ik weer zo'n schroef. Ik snap het niet. Waar de fuck dat ding is. Ik heb toch een ander bed neergelegd. Even serieus. Ik word echt niet goed. Ik ben zo trots op mezelf. Het is me gewoon gelukt. Alleen, ja, ik ben dus zeg maar dit schroefje van de andere kant kwijt. En ik weet niet hoe dat kan. Maar hij is gewoon weg. Maar ja, hij staat wel. En gewoon goed. Dus als ik hem nog vind, I don't know. Ik weet niet hoe het kan. Het lag hier gewoon op mijn bed en nu is het weg. Oh. Ik moet skypen met mijn klas.
Oké, ik heb hem nu zonder schroef. Ik heb hieronder al mijn schoenen kunnen zetten. Dit zijn nog niet eens al mijn schoenen. Ik heb hier nog een extra schoenenrek dus. Ik heb hier al mijn jassen, blazers, jasjes en zo. Dit zijn ze ook nog niet allemaal. Ik moet nog hangers kopen. Dit is jurkjes en hemdjes en blousen. Maar dat is ook nog niet alles. Dus dat moet ik ook allemaal uitzoeken. Dan ga ik mijn hele kast uitzoeken. Oké, ik had opeens de aanval om mijn kamer helemaal anders te doen. Dus ik heb mijn bed nu zo neergezet. En eerst stond mijn bed zo. Zeg maar zo. En nu zat het zo. Dus het kastje staat hier. Nou, dit is een beetje een rommeltje. Dan heb ik deze nog over. Want ik weet dus niet waar deze nu kan staan. Want hij is dus best wel lang. Mijn bureau zit daar echt in de hoek gedouwd. En die kleding zo. Ik moet nog even kijken hoe ik dit allemaal ga doen. Maar ik moet nu snel opschieten. Want ik moet naar werk toe. Zo, mijn werkdag zit er weer op. Ik ben klaar met werken. En nu onderweg naar huis aan het rijden. En gelijk eten. Het is nu alweer kwart voor negen. Echt niet normaal. Zo, bijzonder. Hoe laat? Nou, niet, nou, ik weet niet wat ik zeg. Maar ik ga lekker eten. Ik heb honger. Lang niet gegeten. Ik zit helemaal in het licht. En ja, vanavond ga ik niks doen. Ik heb morgen. Wat heb ik morgen? Morgen is het dinsdag. Morgen geen les. Maar morgen moet ik wel aan school zitten. Dus ja. Morgen allemaal. Het is vandaag dinsdag. En het is 2:30. What the fuck. Ik ben nu uit de douche en me klaargemaakt. Ik stond al 9:00 op. Ik heb 4,5 uur aan de schoolopdracht gezeten. Want het moest af. Niet normaal, maar het is nu af. Dus ik moet zo meteen niet vergeten in te leveren. En ik ga nu even wat eten. Ik denk dat ik even weer iets van een tosti ga maken of zo. En dan moet ik vanmiddag weer werken. Dus dit was echt een kutdag. Gewoon echt een kutdag. Even kijken wat we gaan eten. Want ik heb geen inspiratie. Oké, het is inmiddels 4:15. Ik heb net de hele tijd nieuwe documentaire van Boef gezien. Best wel leuk om te zien. Aanrader. En ik ga nu naar mijn werk toe. So, bye bitches. Het is inmiddels avond en ik ben thuis van werk. Net gegeten. Ik had lekker een beetje pasta met salade. En ik ben nu een beetje YouTube filmpjes aan het kijken. Ik ga weer lekker in mijn bed liggen, want ja, wat moet je anders doen? Het is opeens 12:30 en ik kreeg echt gewoon de aanval om mijn hele kamer op te ruimen. Ik had hier achter namelijk fucking veel zooi liggen. Dit lag echt helemaal vol. Er liggen allemaal schoenendozen en deze bakken. Die waren ook irritant. Dit is allemaal kleding dat ik weg ga doen. Ik denk of je naar het wardrobe gaat zetten of gewoon weg gaat doen. En dit is allemaal kleding wat echt gewoon niet meer te gebruiken is. Wat gewoon echt oud en lelijk is. Oké, die prullenbak kan weg. Dit kan weg. Dit gaat allemaal weg. Die gaat weg van mijn kamer en dat gaat weg. Het is vandaag woensdag. Oh my god, ik moet over een 5 minuten bij mijn oma zijn. Ik moet snel mijn lens in doen en dan ga ik naar mijn oma toe snel. Ik was het helemaal vergeten, maar ik moet dus op mijn oma passen. En ik was aan het bellen en opeens is het fucking, oh my god, het is 10:00. En ik moet om 10:30 bij mijn oma zijn. Mega snel gaan omkleden en weet ik het allemaal. Ik heb vandaag verder online les. Ik hoef gelukkig niet te werken, dus eindelijk lekker een avondje vrij. Oh. Maar mijn oma woont echt 2 minuten fietsen hier vandaan, dus dat scheelt. Vandaag is mijn moeder jarig, super leuk. Ik weet eigenlijk niet precies wat we gaan doen, maar ja, het was natuurlijk een paar dagen geleden nog moederdag. Dus toen had het soort van weer met elkaar in één gevierd. Oké, mijn lens zijn in. Ik ga snel vandoor en ik zie dan ineens. Oké, ik ben dus bij mijn oma. Ik heb volgens mij echt altijd dit jasje aan opeens, maar het was gewoon bovenaan. Ik moest snel opkleden dus vanochtend. Het is inmiddels 2:30. Ik heb ook bij mijn oma gegeten. Lekker geluncht. Super gezellig. En mijn oma woont naast de dokter, dus ik ga hierdoor meteen door naar de dokter. Ik ben inmiddels thuis en ik heb online een les. Het is nu 3:30 en ik heb echt 7:15 online les. Ik heb er zo geen zin in. Maar ja, het moet. En ja, dat is mijn dag. Ik zie er niet uit. Want ik heb lekker geen make-up op. Jongen, dit slaat weer nergens op. Deze les, ik word helemaal gek van die les hier.
Oh ja, trouwens, morgen ga ik meer doen aan de Ramadan. Oh, dus die dag ga ik niet vloggen, want... Maar die dag ga ik dus niet vloggen, want dat ga ik dus apart in de video vastleggen. Ah, sorry hoor, die online lessen staan echt nergens op. Ik ga me even opmaken, want ik ga morgen dus die 24 uur aan meedoen aan de Ramadan doen. Maar dan wil ik zo meteen even een intro opnemen, maar daar hebben we ook wel even make-up op. Ik ga deze les gewoon even opmaken. Zo, ik heb me helemaal opgemaakt. Ik heb nog steeds online les, maar volgens mij doen we helemaal niks. Dus ik weet niet wat het is. Ik ga denk gewoon even de intro nu van de Ramadan video opnemen. Dus, Oh my god, yes! Oh my god, ik ben zo blij. Ik had namelijk vrijdag een deadline. Ik moest een heel campagneplan voor social media plan inleveren. En ik had nog niks gedaan. Ik heb nu online les en het mag... Het hoeft niet vrijdag, maar het mag zondag ingeleverd worden. Yes. Ook al kan ik de hele zaterdag niet en de hele zondag ook niet. Maar kan ik het toch weer een soort van 2 dagen uitstellen. Yes. Ah, ik ben zo blij. Ik ben zo fucking blij. Yep. Wat is er dan? Ach, zo lief. Is toch romantisch? Kijk, open Kees deed het vroeger ook voor zijn vrouw. Kijk eens, Sarah. Ach. Het is weer los. 10 uur en ik ben echt super moe. Morgen ga ik de Ramadan doen. Echt zenuwachtig of zo. Ja, ik wil wel gewoon een beetje laat slapen. En dan 4 uur mijn wekker, of 3 uur mijn wekker zetten. Dan eten. En dan kan ik gewoon lekker heel laat uitslapen. Ja, ik ga nu denk gewoon mijn make-up erop halen. En ik heb echt iets... Ik heb gewoon even mijn kamer opgeruimd. Maar ik ga even mijn make-up ophalen. En ik heb dus... Hoe noem je dat? Een reinigingsborstel. Een elektrische reinigingsborstel voor mijn gezicht. En het is echt een toppetje. Ik heb deze van Carmen. Echt top. En ik gebruik deze Garnier Bio Face Wash. Zo, dat ga ik nu doen. Ik ga eerst mijn haar opsteken. Ik haal mijn make-up gewoon eerst al mijn oogmake-up en mijn gezichtsmake-up. En daarna reinig ik het met dit. Dan zou ik me echt op of ik wel goed in mijn ogen ben. Maar dat ben ik dus niet. Ben ik echt. Echt niet. Dus, I'm sorry guys. I'm so sorry. Nou, in ieder geval eerst altijd mijn make-up eraf met zo deze watjes van de Hema. Deze zijn echt heel olieachtig. Maar ik vind dat echt kapot chill, want het gaat je wenkbrauwen en je mascara er heel goed mee af. Ik heb vandaag trouwens echt niks gedaan. Mijn moeder was jarig, mijn opa en oma kwamen dus gezellig eten. En nu haal ik met cleansing milk van de tuinen. Ik heb dus niet mijn lens en ik weet niet meer of het scherp is. Mijn gezichtsmake-up en zo eraf. Een cleansing lotion. En haal ik de overgebleven restjes make-up eraf. En dan. Het is echt een beetje nat. Zo. Doe ik een beetje dit. Ja, ik zet hem gewoon hier aan. Fuck. Gaat dit toch niet mee dan? Tot hij kapot is. Ja, dit is dus echt weer iets zo hard iets voor mij. Volgens mij is het dus... Nou, ik hoor niet goed. Wordt niet goed. Misschien is hij nu al gewoon aan het opladen. Nou ja, daar gaat mijn night routine. God damn it. Het zal een keer meezitten. Oké, jongens. Normaal was ik mijn gezicht met dit ding. Super chill. En daarna spreek ik deze mist. Face mist. Deze face mist op. Dus dat ga ik dan maar wel doen. Ik denk dat hij gewoon leeg was. En dat hij dus niet goed in de oplader zat. Lekker veel. En mijn huid is als nieuw. Bijna. Want ik had het lekker kunnen schoonmaken. Maar gaat dus niet. Okay, mijn kamer is helemaal opgeruimd. Mijn bureau is opgeruimd. Behalve dat dekbed. Maar dat ga ik dus nog verschonen. Kledingkast. Ik moet meer hangers bestellen. Want ik wil dus meer hier hangen.
Mijn schoenen zijn nu hier. Dit is aardig opgeruimd voor wat het was. Dus hier nu mijn tasjes aan. Zo. Deze kasten zijn gewoon helemaal opgeruimd. En eindelijk overzichtelijk. Dan heb ik hier gewoon mijn bed. Kastje. Leuk plankje. En dan is dit helemaal opgeruimd. Daar staan het pakketjes dat ik nog moet. Een box voor een video. En deze kast. En die paspop is weg. En het lijkt echt oprecht veel groter nu opeens. Ja, en ik ben er echt super blij mee. Hello, it's Friday. Gisteren was een dag 24 uur Ramadan. Die vlog staat al online. Dus die zit niet in de weekvlog. Maar ik ga nu aan school zitten. Want ik heb super veel te doen. En ik heb helemaal geen zin in. Ik zal even mijn outfit laten zien. Outfit of the day. Nou ja, ik heb dus dit topje aan van de Bershka. Ketting van Labella. Oorbellen van Labella. Jasje van Shine. Broek van Only. En Dr. Martens. Dus yes, love it. En het is alweer 1 uur. Ik heb echt super erg getreuzeld vandaag. Is dat altijd een soort uitroeptekenbeeld? Oké, en toen viel het dus opeens uit. Ik snap er echt helemaal niks van. In ieder geval, het is 1 uur. Ik heb nog steeds niks gegeten en gedronken. Ik kan meteen wel weer een dag Ramadan meedoen. Nee, dat ga ik niet doen. Ik vond het echt heel leuk om een keer gedaan te hebben. Dus ja, ben je benieuwd hoe het me afging? Moet je zeker de video kijken. Hij staat dus online. Ik ga nu gewoon koffie drinken. Want dat had ik echt het allermeest gemist gisteren. Gewoon mijn bakje koffie. Echt. Holy shit. En verder ga ik de hele dag aan school zitten. Verder nog niet echt plannen of zo voor dit weekend. Oh ja, ik heb morgen verjaardag van een vriend van mijn ouders. Dus daar ga ik gezellig heen. Zondag ga ik een video opnemen met Kelly Butt. Dat gaan we een mukbang doen. Superleuk. Door gisteren had ik echt zin om iets lekkers te maken. Dus ik heb lekker mini broodjes met een soort tomatensausje gemaakt. Mozzarella, pesto, wat ui en serrano ham. Wat ik hier heb. En dat ga ik even lekker in de oven doen. Dan wordt het een soort mini pizzaatjes. Ik ben eten zo gaan verdicht door gisteren. Dus ik dacht, oh, ik ga even iets lekkers maken. En het is ondertussen alweer bijna 2:30. En ik begin ook wel echt heel veel honger te krijgen. Dus deze bad boys gaan we even lekker maken. God, de pizza's. Ik begin echt wel lekker te ruiken. Ik denk dat ze wel klaar zijn. Oeh! Dit ziet er echt heel goed uit. Oh, wat hou ik van mezelf dat ik dit heb gedaan. Jongens, ik ga dit lekker opeten. En ik moet aan school, want ik heb zondag een deadline en ik heb nog geen motherfucking shit gedaan. Vanavond ben ik niet thuis, morgen ben ik niet thuis, zondag ben ik eigenlijk ook soort van niet thuis. Ik ben eigenlijk gewoon niet thuis. Een campagneplan wat je de afgelopen weken moest maken, dat ga ik even in 3 dagen maken. Nou, daar gaat het natuurlijk alweer fout. Kijk, ik heb zojuist mijn haar gekruld, maar het is echt nog veel te heftig. Ik moet echt nog een beetje uitzokken, want ik vind het echt heel erg lelijk zo. Het is echt veel te much. Ik heb er al helemaal doorheen geborsteld en olie gedaan en echt al 100 keer zo. Maar het blijft echt heel erg en ik weet niet wat ik er tegen kan doen, want ik vind het nu echt lelijk. En ik heb heel erg veel zorg aan besteed. Nu ik niks verstopt zitten. Dat is een punt waar ik je echt punt kan geven. God, jongens, er staat een cijfer online. Ik wil mijn cijfer echt niet weten. Ik denk echt dat ik een onvoldoende heb namelijk. Oh mijn god, ik ga echt huilen als ik een voldoende heb. Ik heb dit namelijk in 1 avond in elkaar gegooid. Ik hoop niet dat mijn docent het ziet. Oké, we gaan het zien. Oh mijn god. Ik heb een 7,1. Holy shit. Holy shit, ik heb gewoon een 7,1. Oké, ik zit nu in de auto. Ik ga even wat snel boodschappen halen voor mijn oma. Dat vroeg ze dus. Het is inmiddels 6:30. Maar oh, ik vind die krullen echt te erg nog. Ik moet nog avond eten. Maar ik ga denk met een vriend avond eten gewoon gezellig samen. Allemaal. Ik zie er niet zo. Het is inmiddels zaterdag. Het is alweer 5:30. En ik ga
Hé, hey, hier kan hij op zich wel op staan. Ik ga nu naar Isabel toe, want dan gaan we lekker sushi eten. Yay! Super lekker. Ik was gisteravond eindelijk naar een vriend gegaan. Toen hebben we lekker pizza gehaald. Lekker opgegeten. Was wel gezellig. En ik ben nu echt bij mijn oma, maar mijn oma is dus niet thuis. Want ik zou haar dus nog helpen met de printer of iets. Maar ze neemt de telefoon niet op en ze doet de deur niet open. Dus... Het is alweer zaterdag, dus ik ben helemaal de dag gekleed. Mijn gevoel is het echt zondag. Oké, okay, dan is. Ik ben bij mijn sissy. Oh my god. Joehoe. Mijn oorbellen, mijn achterkantje ben kwijt. Van de Big Rhymes. Ja. Oh, gisteren. Maar kan je het van een andere pakken? Isabel en ik gaan lekker sushi maken. Oh my god. Zo lekker. Hier hebben we de rijst. Ja, Sassy, bougie, Reggie. Ja. En we gaan ook lekker. Met garnaaltjes. Oei. Oké, maar we gaan nu even alles snijden. Pinocchio, we gaan lekker sushi maken. Woep, woep, woep. En een wijntje erbij. Ja. Yeah. Nou, de sushi zijn helemaal klaar. Lekker. Super lekker. Hé, Boelie. Boelie. Zo, het is inmiddels 8 uur. Ik heb heerlijk gegeten bij Isabel. Lekker sushi. Nou, je kan me niet blijer maken als met sushi. Ik ga me nu thuis even snel omkleden en opmaken. En dan ga ik naar een verjaardag van de vriend van mijn ouders. Super gezellig. En dan misschien vanavond ga ik nog gezellig naar Bo toe, want Isabel is daar ook en Bo is daar met Maxime, dus dat is allemaal super gezellig. Oké, het is inmiddels 2:30. Volgens mij zien we niet. En ik ging naar de vrienden van mijn ouders. Ging ik nog even gezellig naar Bo, we hebben nog even een lekker drankje gedaan. Maar ik heb dus niet zoveel gedronken, eigenlijk bijna niks. Dus ik dacht, nou weet je, ik ga gewoon lekker naar bed. Een beetje op tijd naar bed voor een zaterdagavond. Want het is echt heel erg op tijd voor mij. Normaal 6 uur of zo. Later zelfs. Maar morgen ga ik dus een video opnemen. En ik wil gewoon niet een heel erg kater hebben of zo. Ik ga lekker slapen. Dus good night and see you tomorrow, bitches. Allemaal, het is vandaag zondag. En ik ben helemaal verliefd. Want ik ga zo meteen een video opnemen. Met Kelly Butt en Carmuk Bang. En ik heb dus een pakketje van Savol binnengekregen. Maar ik kan niet herinneren dat ik iets heb besteld. En ik heb ook niks besteld. Dus ik snap er helemaal niks van. Echt weekvloggen. Oh ja, ik ook. Echt? Ja. Nou jongens, ik ben nu met Sarah. Hello. En we gaan zo meteen een video opnemen. We zijn nu bij de Mac, zoals je kunt zien. Zo is het niet. Sarah heeft dezelfde camera als ik, alleen de Mark II. Het is de Mark II, toch? Zo noem je dat. Maar we gaan lekker McDonald's eten. Ik ben zo blij. Ja, ik ook, oh, maar ik weet niet. Ja, die mensen boos. Haten mij. Want ik kijk ook helemaal boos. Kijk, wat ga je me filmen? Maar je ziet hem echt gewoon. Hi. Oh, hi. Visburger menu. Een ijs tip, een ijs. Ja. Een hele stok gewoon. Geen saldo. Ja. Oh my god. De ding laat me steeds schrikken, hè. De ding gaat echt van. Ja. So cute. Het stinkt hier echt. Ja. Hi. Volgens mij haten mensen soms echt. Wat zei je? Vloggen. Ja. Wat is dit? Wat een ik ga heel stikken. Is het goed, denk je? Ik begin drinken. Mijn water! Oh, ja. Wacht, misschien voelde het. Eén friet? Eén friet? Ja. Hij haat ons. Zes chicken nuggets. Hij denkt... Oh, nee. Ik ben thuis en ik ben niet scherp. Ja, ik had net een video opgenomen met Kelly. Was super gezellig. Alleen ik zit zo fucking vies vol van die McDonald's. Godverdomme zeg. Maar ik moet nu echt aan school. Want ik heb vanavond een deadline. Ik heb dus nog niks gedaan voor die deadline. Oops. Het is zo mooi weer. Dat ik kan fucking school zitten. Fuck that shit. En ik ben echt heel moe. Want ik heb echt dus helemaal niet zo heel lang geslapen. En ik heb echt zo'n vies... kater gevoeld, terwijl ik helemaal niet veel heb gedronken. Nou, ik ben echt super zagrijnig.
Het is namelijk nu 12 uur en ik had een deadline om 12 uur en ik heb hem niet gehaald. Want 1/10 gemaakt van wat je allemaal moest maken, maar het lukt me gewoon niet. Echt niet waar ik de motivatie vandaan moet halen. Ik moet het nu even laten en het komt wel goed. Maar ja, in ieder geval, nou, sorry voor het depressieve gedoe, maar ja, dat hoort ook bij het leven. Ik ga nu gewoon make-up afhalen en naar bed en dan is morgen weer een nieuwe weekvlog. I love you. Jullie zijn echt geweldig, want ik heb vandaag weer superveel lieve DM's gehad. Dat doet me echt goed. Dat maakt me echt weer helemaal blij. Echt bedankt voor hem. Het doet me echt goed. Ik vind het echt heel leuk om te lezen allemaal. Ja, vond je de vlog nou leuk? Geef dan een blauwe duimpje omhoog. En vergeet ook niet om mij te abonneren. Stuur een screenshot naar mij op DM dat je bent geabonneerd. En dan misschien volg ik je wel terug. Ik heb vandaag ook al een paar mensen gevolgd en echt superleuke gesprekjes gehad. Ja, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei!